Ik ben geboren in Utrecht. Ik heb daar 25 jaar gewoond. En als kind woonde ik in een straat met een superklein tuintje. En in dat tuintje stond één seringenboom. En mijn moeder lukte het elk jaar weer die seringenboom op haar verjaardag in bloei te hebben. Dat vond ik erg knap van haar. Waarom ik dat vertel is omdat we eigenlijk geen natuur hadden. We hadden een straat en een tuintje en daar gingen we fietsen. En dan fietsten we Utrecht, Hollandse Rading, Lagevuurse, Soest, Panbos, terug over de Beeldstraat, Berenkuil, terug, hoppakee, thuis. En dan fietsten we ook altijd door dit gebied, elke zondag hetzelfde rondje. En ik ben op een of andere manier als kind van dit gebied gaan houden en heb eigenlijk beslist op een gegeven ogenblik, later als ik groot ben ga ik hier wonen.